De nieuwe versie zit voor dat Kijk, je lichaam hou je gezond. Maar je ogen zijn niet nog wel gezond. Is ook belangrijk, zeker na je 45. Doe daarom alles goed. Iedereen goed zien. Daar zorgen we voor. Speciaal. Eurojackpot is de loterij met de hoogste jackpot van Nederland. Die wil je niet missen. En je doet al even €2. Je koelkast. Hij slurpt stroom, is net krap en hij is lelijk. Kies dus voor een koelkastabonnement bij Koelbloem. Dat is een superzuinige koelkast voor €8 per maand. Vandaag besteld, morgen koelen. Koelbloem. Alles voor de Nederland. Nu bij Pizza. De pepperoni pizza vanaf €8. Bestel nu ook met een dubbele bodem of met een Zweedse bodem. Nu bij Pizza. Energiezuiver van Bisberg vanaf €14,99 per maand. Nu het beste voor jou op Koelbloem.nl. Hey, hallo hier, van Acer. Ik loop hier even snel doorheen. Met Vitality maakt ASR beter, zoals wandelen, makkelijker en leuker. Krijg je inzicht in je gezondheid en beloning voor gezonde keuzes. Check asr.nl/aan de wandel hoe je mee kan doen. ASR doet het. Heb je over je gezondheid een vraag? Dan horen we hem graag. Kom er even mee. Trek pleister, waar kunnen we je blij mee maken? Nu met Trekpleister 2 plus 3 gratis op alle Jessica-verzorging. Ga dus snel naar de winkel of trekpleister.nl. Trekpleister, waar kunnen we je blij mee maken? In de week ontdek je in 7 dagen of jullie voor elkaar zijn gemaakt. Daarbij word je begeleid door relatietherapeuten, psychologen en financieel experts. Hoe beter je jezelf en elkaar leert kennen, hoe groter de kans dat je echt Is je afwasmiddel niet sterk genoeg? Geef je vaat een krachtige boost met Delft Max Power. Het krachtige schuim verwijdert moeiteloos het vet. Delft Max Power is Tadaa. met lekker vet. En gaat daarom 3 keer langer mee. Wie kan rekenen, rekent op Delft. Mooi feest hier. Ja. Oh, leuk.
Wat komt er dan aan? Vriendinnen van op. Ja, Vrienden en vriendinnen. Zwemmen. dat weet ik niet. Ik denk wel. Denk ik wel, hè? Ja. Geen zorgen. Met Allianz Direct is alles makkelijk en snel geregeld. En je bespaart nu op €300. Allianz Direct. Makkelijk en snel. Hier is niet alleen de belangrijkste groentevrij en als je nu een verzekering afsluit, krijg je extra korting. Allianz Direct. Tegenwoordig willen we schitterende tanden, maar geen gevulde tanden. Ik zou Sensodyne Clear aanbevelen. Het geeft 2 tinten wittere tanden en beschermt tegen gevoeligheid. Sensodyne Clear White, daarmee hoef je niet meer te kiezen. Dit is Je probeert het echt, maar voor sommige mensen is afvallen gewoon lastig. Tijd voor een andere aanpak. Met Wellness werk je aan gewichtsverlies met hulp van een geregistreerde arts. Gewoon vanuit huis. Zo geeft Wellness je minder strijd en meer resultaat. Getwellness.com. Sinds jaar en dag wordt rekeningaanwijzer het zorgbereid op de Utrechtse Heuvelrug. De beste ingrediënten zorgen voor de volle, romige smaak en het gerecht omschreven wordt als onweerstaanbaar. Heerlijke mayonaise in het sausenhart van Nederland. Elk hondenflesje kan voor €25.000 Ja, ja, ja. Dat flow reclame. Ja. Oh. Baby's houden net zoveel van hun buikjes als onze nieuwe Flex Protect tailleband. Pampers Premium Protection is een flexibeler om de gevoelige huid te helpen beschermen. Voor onze beste huid- en nekbescherming, onze nummer 1 Pampers in Nederland. Bewegelijke baby, kies voor Pampers luierblokjes. Hey, waarom was het stil 016? Omdat de beste werken. Ik ben heel goed. En we gaan het poortje gaan trekken. Daar is Jan. Daar is Jan. Jan is daar. Ja? Oh ja. Ik heb Jan aan. Doe eens kijken buiten. Buiten. Komt het? Kijk maar buiten. Kijk dan. Nee. Hey, buiten. Wie is dat? Ja, zie. Teun, wie is dat? Nee. Teun. Buiten. Te laat. Jongen, jongen, jongen. Ja, Dat is een beetje, vind je? Lijkt maar dat niet. Dus zo, met echte mensen en echte verhalen. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Nieuwwaardiepen. En de wellness deals van Social. Straks,
overtuigd deze jonge handhaver Rembrandt zich Hoe druk in de stad, of niet? Veel het mee. Ja, is druk, maar dan nog wel drukker worden. Hoe laat begint het? En is dat begaan? Ah, onmaakelijk. Dat 7 uur begint de DJ, 8 uur begint. Nee, half 9. Oh, tot 11. Ja. Dat is een andere. Joe, niet Joe Kop, nee, wat je nou? Ja. Weet je nou? Dan zit hij wel op de verkeerde plek. Ja. In de hoogste vader, dat is een koude wind. U gaat er wel een bekeuring voor krijgen. Dat is uw voornaam. Ja, de Duitse toerist zegt niets van een idee bij zich te hebben. Dat het nu ineens een identiteitskaart tevoorschijn. Ik vraag me net of u in het gezegd dat hij de caravan leeft. Ja. Dat is ook keihardig. Nee, uw identiteitsbewijs voorgeeft. En u zegt dat hij in de caravan leeft. U denkt in de caravan. Ja, maar je krijgt niet veel andere van. Uw identiteitsbewijs. Ik vraag om uw identiteitsbewijs. U zegt hij ligt in de caravan. Ja. Oké. Dat is de rijbewijs. Nou en, mensen erbij. In mijn rijbewijs voor dit ding hier. Dat mag niet rouwen. We komen straks hier naar de nesten. We gaan auto. Het is richtig. U heeft uiteraard geen antwoord gegeven. Aan de schilder. Daar komt iets terug. Als coach. Ja. En wat lezen dat? Ja, ik heb een binnen. Dus even afgaan kunnen. Waar is een schilder? Daar is je kijken. Da bin ich losgefahren. Nicht mal gedacht. Gustav ist für das Scooter in Helm verlegt. Das ist ganz neu, ne? Das ist sicher. Sicher weiß? Ja. De thuisbewijs. De boete is €100. Krijg je vanzelf thuis gestuurd. Ja. Dus den Rijbewijs in mijn portemonnee aangelegd zijn sollen. Und ich trage meinen Helm, ja. Yes. Aber ich war so selten, und habe 800 Kilometer. Ne? Als ich hier verfangen zum Auto, habe ich natürlich mein Reiseweise dabei. Ne? Ja. Und das ist jetzt hier ein bisschen, ja, Vakanzieland. Ja. Ja, sehr. Je kunt al wel in Nederland op vakantie, want ik ben bij de stond in Nederland. Wat is dat? Een nest? Dat weet ik wel nog. Hello. Is this your car? You stay on the. Is it yellow? That's not yellow. This is the bed where people. Alright. So you gotta find. Do you have a ID? ID card? Yes. How much did you find? It's €110. Yes. Are you saying you received the fine at home? Yes. And everyone has to pay there? Yeah, you get a letter home and then you can pay. Alright. You want to be a bad person? No. It's for you.
Do you have any questions? Dat is even een tegenvaller zo op vakantie. Je zal in Boa, hè? Maar meneer leert direct dat foutparkeren hard afgestraft wordt in Lippega. Ja, als we de keuring geven, die hebben we al niet gezorgd. Hè? Rotterdam op blank. Ik zou zeggen, zet die wagen weg. Ja. Geen tegenhavers, Remco, Fred en Jonathan. Als ze elke keer, ja, eens een keer moeten worden. Was wel een uitzending van het publiek van het feest in de stad zijn gehouden. RET. Dus in de ochtenduren is al vaak mensen. Kooi man! Hier. Van het feest af. We hebben eigenlijk geen zin om elkaar te steunen, want het geld is op of er is geen pinpas bij. En dan nemen ze toch ook maar om zwart te rijden. Dus, Het waren handhavers in Amsterdam, maar je op een bank en tegen weet ik, zat. Maar ik zal wel niet worden werken, dat gewoon maar. Nou, die bij de Destel werkte, die is ermee gestopt, die heeft omscholing gedaan, die werkt nu nou de werk. Dan laat zijn eigen over, die dat ding had, ik heb een cursus gehad. Zeg, hoe is het? Ja. Zeg, aan bevallen? Ja, dat is mooi. Ja, je moet er mensen van doen, hè? Zoiets. Je trainingen. Je vechttraining en alles, hè? Ja. Dat is wel dat. Je moet allemaal trainingen. Dank u wel. Je durft niet meer uitchecken. Hey, goedemorgen. Doet u dit? Je moet de gast dat u dit gaat uit. Ik heb gekeken wat er aan de hand was. Maar dat is een dagkaart voor de trein. Ja, moet voor de ding. Ja. Waar kan je dat op halen? Als je nu een kaartje hebt, krijg je de beuring. Dat kaartje gaat zo moeten hebben voor je binnenkomt. Ik heb behalve een gisteren al, maar hoe zou je er uitgevoerd? Ja, weet je. Ik heb gezet een kaartje gegeven op zijn plek. Ja? Want het aangeeft dat het op snel uitspelen. Er sprak gelijk een andere jongen aan die ook een probleem had om buiten te komen. Ik heb één jongen aan het blijven flat. En ik met andere jongen gesprek gedaan. Ja. Maar ik heb zo'n blauw kaartje aan de bovenkant, zeg maar, zonder of je en dan weet het, zo'n tekst op en dan stond er zeg maar, dat is ook geschreven van zijn plein tot en met Amsterdam. Ga even nabellen of het probleem aan dat die anders een probleem had met elkaar, dat maakt niet werken. Servicemedewerker al daar die heeft een kaartje met volledig service gemaakt. Ik heb geprobeerd na te vragen, maar dat lukte niet helemaal met volledig in bereik wel. Maar van de rest ook niet. Ik voel je want dan moet je het goed van de buiten en dan ga je Als het donker gaat, dat zeker wel weer. Maar dat die nog maar niet doorgaat, dan komt de collega op het andere perron toch nog op de lijn. zeg maar. Aan niemand de servicekaart gegeven, zei je? Oh, wat dan? Ja, dat ben ik helemaal niet genomen. Dan hebben we het pakken. Dan had niemand het servicekaart gegeven. Nee. Nee, geen probleem. In ieder geval dat voor de rondvragen. Kijk snel. Die ga ik niet werken, die jongen. Ja. Als je op het punt komt, dan collega's op het En daar kan hij nog niet. Ik denk die niet werken. Nee, heeft hem overal opgehangen. Ben je een keer goedgelovig, wordt het direct weer afgeschaft. Precies de reden waarom alle uitleggen en excuses zelden indruk maken. Vervolgens.
Ja, aan het spakken. Die lachen ze in één keer op. wordt Nederland opgemaakt door Opgave Family Resort in Westerplaats. En door de 538 Ochtendshow. De krachten worden gebundeld om 24 uur Hoe laat rij je maandag met de kanaal? Dat is aan jou, hè? Oh, ik zou het van eindjes afvragen hoe laat dat hij erin komt. En nou, die uiteraard gedaan, ik ben er geweest. Ja, maar dat is het beste nog hier, ja, wat voor opname. We kennen om 11 uur totaal, hè? En we rijden nog, kun je gewoon een kwartier. Ja, dan zeg ik 3 uurtjes met een keer stoppen. Ja, zeg ik 3 uurtjes, dus dan zou het om 7 uur aan moeten zijn. 8 uur, ja. En dat is something eigenlijk, hè? 8 uur. Of 8 uur aan het rijden. Dat is wel groot goed, hè? Zo, als we om 10 uur dan van 12 uur lang komen stoppen, toch? Dat wil ik zeggen, dat maakt er niet uit. Maar ja, nou, ik probeer wel heel. Ik wil ook wel niet te laat aanrijden, dan zitten we in de drukte. Dus ik probeer gewoon. Ja, maar zal niet zo leuk zitten, vakantietijd, hè? Eigenlijk moet je zo rond een uur of 9:30 aan gaan rijden. Wil er iets? Dat weet ik niet. Griet! This is the time of my election. Je bent Daniel. Je kan toch niet aan je hoofd, dat heb je niet gezegd? Vanavond zeker volgens mij. Hè? Vanavond zeker volgens mij. Ja, maar dan is dat ook weer 5 over 8. Kun je dat zien? Wat wandel? Meer of 3? Nee? Nee. Ja, dat ook niet, nee. Hoe is dat? Ja, dat weet ik niet. Dat weet ik als ik het zie. Dan zal het nergens aan. Ken je dat niet? Ja. Hij zat in zijn overal in je huis. Nee. Is het op zondag? Ja, dan weet ik het niet. Als je niet weet wat je dan wordt het lastig. Zoals ik,
Ik weet niet hoe het moet. Did they send it already? Or did you look? Not yet, I just look. Maybe tomorrow it's there. Dat is mooi kut dan, als dat niet zo is. Yeah, it will be there soon, really. Hoe weet jij dat nou? Yeah, maybe. En yours? Yeah, it will be there. Normally it's 31 and 1 between. Ik heb het niet over jouw salaris, hè? Ik heb het over de belasting. Yeah, I already look. Jan, dat heet Nederland op film. Vrijdagavond om 20:25. Vandaag dus. Op 2. Staat nog NPO 2. Ja, dat. Die heb ik net wel zien staan. En dat begint een 5:30, 20:25. En mooi. De belasting moet toch terugbetalen voor in juli of niet? Als je voor 1 april invult of zoiets, dan krijg je voor 1 juli bericht. In juli ja bericht. Nou nee, dat ja. Nee, dan krijg je een beul terug. Ik heb meer nog op terug. Dat wil je nog niet. Dan zou ik wel kloten. Nou, dan laat ik het in. Nee, ik heb vrij vruchten dingen gedaan. Ja. Nou, dat dan moeilijke dingen. Ja? Nee, maar ik ga er wel ook. We zullen 700 euro terugkrijgen voor de dingen, van de belasting, en 660 van Ascent. Ja, dat denk ik mooi, dan kunnen we een mooie gebruiken voor de vakantie. Ja? Maar de belasting ga ik verwachten dat in het begin van juli al zo zijn, dat is er nog niet, en Ascent komt pas om 12. Ja, straks als ik het aangeef, inkomstenbelasting. Ascent, daar heb ik ook bericht van. Ascent, even kijken. Oh, je hebt een Ascent laadruppel aangevraagd. Binnen 5 werkdagen ontvang je niet. Binnen 5 werkdagen ontvang je je nieuwe laadruppel. Esther die is nog mee bezig geweest met een aangifte. 18 februari. Ja, dus dat was ruim voor 1 april. En jouw salaris hebben we ook nog niet overgemaakt. Hey. Tomorrow it's there every first of the month. The salary. My salary. And then it goes automatically to me, or you must do it by hand? I will do it by hand. Then do it ASAP. Yeah. Many of them. This morning, looking pretty good this year, huh, Riz? I'd say
ancient history. Dus dan kun je niet op vakantie doen, zie je het zo. Jawel, in het ergste geval verwachten ze zwaar op Koen en dan geven ze een hand terwijl we terug hebben. Qua handiger geweest als er wel maar geweest. Maar ik vind het wel laat, de belasting. Die zou toch gewoon voor 1 juli moeten komen? Ja, jongen. Vanaf 25 augustus tellen we uw jaarrekening op. Met dit termijnbedrag verwachten we dat u tussen de 776 en 976 euro terugkrijgt. Denk ik wel, hè? Bijna 1000 euro. Ja, ik betaal ook 250 euro per maand. En ik verbruik ook weinig. Ladies and gentlemen, dingleberries on the way. Ik heb de Esther hier wel gevraagd. De S3? Wat? Hier, hoi Jan, 24 maart. Stuurt Esther mij. Hoi Jan, de aangifte en inkomstenbelasting zijn klaar. Jullie krijgen nog 729 euro terug van de belasting. Wanneer wil je de aangifte opnemen? 24 maart. So that's working? Ja. Where? Als je in maart aangeeft de inkomstenbelasting, wanneer krijg je dat? Als je in maart voor 1 april aangifte inkomsten doet bij de belasting, ontvang je voor 1 juli bericht als je geld terugkrijgt. Dit staat meestal binnen een week nadat je de aangifte gekregen. Dat klopt, hier, ik heb het hier. We maken het bedrag binnen 1 week na de datum van de beschikking over. En die datum is 20 mei, kan niet. Dat is de beschikking. Dus 20 mei. Maar dan moet ik dus van de belasting ook een brief hebben gekregen, toch? Dat dat teruggeeft. Ja, dat is. Ik heb wel op mijn overheid, dan moet ik dat zien. Dan ga ik dat spreken. Als je nog iets hebt. Even kijken, de definitieve berekening toeslagen. Nee, deze aanslag in toeslagen. Nee. Ja. Definitieve aanslag inkomstenbelasting, datum 14 mei. Oh, is daar. Ja. Here again. I send it to you. Ja. Jan!
Ik ben aan het inloggen bij de Belastingdienst. Ayun. Even wachten, Mia. Overweg. Nee. Nou, ik heb het allemaal ook gebeurd. Wat? Inkomsten dan, mijn baas. ABN, hè? Ik kreeg best Ja, wel die wat money. aangifte. It's here. Wat, belasting? Hoezo nou één keer wel? Yeah, that's now. Ja, dat is ook. It's there. Ja, maar ik vraag je net, heb je al betaald? Zeg je nee? Yeah, just look. It's there. Tieners. En wat gebeurt er dan? Hè? Schijnbaar wel. Ja. Je gaat op je rekening dan, op jou toch? Of niet? Nee, bij mij. Op jou komt het hierna. Oh, Want zij beurt. oh. Het is gunstiger om het op jou te leggen. Oh, Ja. dus je hebt al gebeurd. Maar waar, Oh. ik heb dat niet, hè? Wat? Heb je dat naar mij gestuurd? Yeah. Now. Naar welke bank? ABN. Oh, de ABN, ja, zeg dat dan. You check ABN, right? Ja. Do you really think so, Frenchie? Sure. Yeah? Goed. We will get to class. Heel mooi. De rest helemaal niks. Dit is. Dus dat is wel een meerval. Ja. En wat waren we allemaal? De handel is van Ascent. Oh ja, is dat. Waarmee wordt die 25e opgemaakt? En hoe laat duurt dat dan? Wel even, want ja, een man doen we weer, wat meen je nou? Oh. What? Als je het niet hebt, dan kan je het ook niet opmaken, hè? Nee, dat is dan weer een meeval. Ja, dat ballen. Ja, goed, daar hadden we al betaald, hè? Maar ja, dat sparen we dan niet gewoon. Is dat Olivia? Olivia Newton-John. Dus je kent ook nog zingen in plaats van en acteren. Ja, want wat kunt we Nee, is goed. Ja. Ik heb er ook zoiets. Ik ben weer te shoppen met Lotte. Die box, dat is groen. Spaanse schoen, een Italiaanse box, een polo. Ja, dat is fijn voor de zomer. Ja. Ja, ik heb donker iets donker op. Ja, want ik zeg tegen Lotte, ik denk dat het soms vaker iets kan. Het is een haal en die hond is met, dan moeten we niet meer naar de steeltuin te gaan, zeg maar. Waar in de aanbieding. Ik vind geen sokken, dat vind ik niks. Dat plekt al. Ik heb wel zorgen. Oh. Maar je hebt geen sokken aan, maar dat plekt in de schoen, weet ik al. Dit is een speciaal zakje. Ja, die heb ik ook aan. Ja, maar er zijn nog speciaal. Ja, die zijn ook de kast. Die zijn nog klaar. Ja, maar dat weet ik niks. Die zijn ook de kast.
Nee, dat is wel waar. Ja, maar dat vind ik Maar nou lijkt het dat ik geen sokken aan heb. vind ik niet fijn zitten. Maar, nou, ik voel nog net dat ik sokken aan heb. Ja. Alleen het lijkt van niet. Maar blote voeten, dat vind ik ook niet. Nee, dat vind ik wel dat plek in de... Ja. Als je daar 2 zet, dat ziet er weer daar niet uit. Die al filmpjes van doen. Vind je dat niet mooi? Nee? Mooi. Dan denk ik dat ik mijn bus op de oprit zet. Maandag. Ja. Wanneer komen ze de klieken ophalen? Dinsdag, hè? Zoals een Frans bakkertje maken. Dat is de nieuw voor Zit die vol? 53% Ja, die moet ik rijden. Ja, die moet er wel uit. Want Dan zet een boy in en dan boy aan de hand, zoals zet die boy aan de weg. Dat is blijkt van 4 maanden. dus hoor ik heb een man naar Polen aan de weg. Ja, dat maakt niet. Ja, dan weet je ons die kliko hier de hele week buiten. Niet zo, of dat je dan een terug zet, ja, dat duurt je. Dat duurt je wel. Ik heb een probleem, dat duurt je uit je ook aan mee als dat niet is. En nou heb je ook gedaan, omdat je niet met die knie zag. Oh ja, dat doen ze wel, dat is het probleem. Ja. Maar 10 hier of Hans. Natuurlijk Hans wel. Die gewoon heel verhaal vertellen misschien. Ja. Komt eigenlijk aan alle goede deals. Zal ik jou dat eens even vertellen? Heel fijn, Meubel. Je zoekt de keuze. De hoogste terugleververgoeding voor je zonnestroom. Op gaslicht.com vergelijk je de beste energiedeals met de hoogste kerstprijs. Haal meer uit je zonnestroom. Vergelijk nu op gaslicht.com. Ja, dan zet ik mijn bus op de moped. Dan lijkt het voor iemand is. En dan kan je die klikken mooi achter de borst doen. Het is goed voor je gewricht, Ja. spieren en voor je hart. Om je weerstand te ondersteunen en om je fit te blijven voelen. Die dolfijn en die mensen met die camper, die zijn een halen volgens mij lopen met zijn auto's. Ja. Vergelijk nu de beste energiedeals op gaslicht.com. Profiteer van sterke tarieven en hoge cashbacks tot €450. Gaslicht.com. Ja, die witte, die staan nou daar. Die witte. Ja, die dolfijn op de 2 wagens, die blauwe en de witte. Oh ja, daar had ik van gehoord. Ja, en als ik hier sta, dan zetten hun ze altijd een afstand. Ja, dat kennen hij, ze zijn auto niet kwijt. Ja, kennen ze wel, tegenwoordig. Ja. Maar ik zeg het tegen haar, ik maak je het ding ook. Ik zeg, niet dat het meer mee uitmaakt, ik zeg maar waarom? Ook die jongen van Werkel, hè, die woont op een Tantorietje woont, hè. Die parkeert ook altijd hier of daar. Ik zeg, waarom wil iedereen dus tussen parkeren, zelfs die daar wonen? Ja, dat weet ik goed. Ik zeg, ze willen allemaal hier staan. Die werkt die niet, hè? Nee, werkt niet. Dat is ook de nuttigste. Maar dat is ook de nuttigste die daar parkeert. Want, hoe heet Daar zit hij? al langs. Langs Bert zeggen, hoe heet die? Chef. Maar die een oprit. Oh ja, die nergens. Dan bij de vrouw kan al langs en alleen de fiets. Ja, die. En ooit is die zoon van Bert. Ik zie dat is toch wel. Maar veel staat dan niet voor auto's. En dan zou ik zeggen van die van een Werkel, waarom zet jij een auto niet voor jouw deur? Ja, sorry. Dat is dichterbij. En zelfs voor die camper, dat is net zo wijd, daar of hier. Maar het is, ik zeg, het is krek dat ze allemaal hier willen staan. En dat weet ik niet. Ja, Hans die heeft er ook met een. Ja, chef heeft een opwet. Chef heeft ook een opwet. Ja, maar die wordt niet op de hoek.
geloof. Nee, oh nee, die kon nee. Ja, en daar leer je ook maar naar door. Die in een oplet, langs het huis van de buurvrouw. Nou, en is zijn eigen huis? Geen idee. Volgens mij helemaal. Ja, dat moet toch wel. Die films vertellen het verhaal van ons dagelijks leven en hoe dat verandert. Daarover gaat deze serie. En volgens mij, langs mij, je raakt dat huis ook nooit kwijt. En die zit het in mee, dat kon ik ook wel een manier zit in dat huis. Toen hij daar heeft dat geschilderd, die voetpoort aan de kant. Als je het water op zo zit, en langs dat huis zit, de hek met een aanhakertje en een troep en vuurstuk het gelijk vol omdraait. Je lichaam in Ik denk dat ze blij moeten zijn als ze 5 ton gebeuren. Dan is het nog gewoon voor gehad trouwens. Dat was lang heel anders. Aan sport doen was dat meer iets voor de elite. En ondervoeding was een veel groter probleem dan overgewicht. En daarover kan ik het in deze aflevering hebben. Steeds meer mensen bezig zijn geweest met hun lijf en leven. En dat doen we zoals altijd aan de hand van de mooiste bron die er is, de amateurfilm. Films gemaakt door gewone Nederlanders met een camera in hun eigen omgeving. Aan het begin van het tijdperk van de amateurfilm, zeg een eeuw geleden, waren er nauwelijks mensen die aan sport deden of die op een andere manier bewust met hun lijf bezig waren. Er was geen geld voor, er was geen tijd voor. De gewone vrouw of man moest alles erbij Zo worden de zetten, mensen de basisbehoeften van het leven. Als mensen al een fit lijf hadden, dan was dat vanwege de arbeid die ze dag in dag uit moesten leveren. Trekken zelf. Aan sport deed bijna niemand. Kleine gebieden als uitzondering. Die mensen hadden wel de tijd en de middelen om zich over te geven aan iets anders dan het hoofd boven water zien houden. Sinds het einde van de 19e eeuw kwam het fenomeen sport langzaam onze samenleving binnensluipen. Vanuit met name Engeland. Deftige mensen speelden een partijtje cricket of een rondje. Ja, dat lijkt cricket. Tennis was net zo'n elitaire aangelegenheid. Competitief was het vaak nog niet. Het doel leek vooral de bal zo lang mogelijk in het spel te houden. Sowieso werd de nadruk op individuele prestaties op het verslaan van de tegenstander door veel mensen ongepast gevonden. En sportkleding, dat was nog niet nodig. Voor al die sporten gold, het was niet zozeer de gezondheidswinst waar men op uit was, het was vooral het sociale aspect ervan. Die mensen die daar naar zaten, die krijgen nu 45 jaar in, weet je dat? Voor mensen, voor het oude huiswerken. Ook een sport als boksen was 100 jaar geleden populair onder keurige heren. Met ook hier op de tribunes vooral jonge mannen in nette pakken. Voetbal was niet minder een keurige herenaangelegenheid. AFC uit Haarlem was een van de eerste voetbalverenigingen in Nederland. Prachtige films uit de jaren 20 van de vorige eeuw laten zien hoe bloeiend die vereniging toen al was. Ook aan het publiek is te zien dat voetbal bepaald nog niet voor de doorsnee Nederlander was. Ja, niet opgevallen, die oude films, die hadden alleen maar rook. We gaan langs bij Jurrit van der Oorlog, historicus en gespecialiseerd in de geschiedenis van de sport. Het moet de oude Spanjaardslaan zijn in Haarlem, want daar speelde HFC, een van de alleroudste voetbalclubs in Nederland en heel belangrijk.
En dit is Pim Mulier. Dit is de oprichter van de Nederlandse Voetbalbond, nu de KNVB. En ook de man die de Elfstedentocht heeft bedacht, zoals ze doen kennen. Een hele belangrijke opinion. Sowieso kan je zien dat deze wereld is. Je ziet hier ook een strafschopgebied. Ja, dat vind ik nu doodnormaal. Maar voor 1905 bestond er nog geen strafschopgebied. Als je kijkt naar oude foto's, oude filmbeelden, dan is het strafschopgebied, dat zijn 2 halve cirkels. Net op een reus met zijn dikke billen op de grond is gaan zitten en 2 aantrekken heeft Is het zo dat de voetbalsport verloren is als in de elitesport? Zeker. De begintijd van Wat kunt hij nou halen? Het is van cricket naar Nederland en dat werd gespeeld. Nou, wij wel halen of stellig. En zo in de zomer met een oude vriend. Zoals dat nu ook niet. Ik moet niet want er wil je werken tegen. Ja, dat doet hij. Op een randfiets. Want hij wordt een Eindhoven. Voetbal werd echt direct als cricket. Dat was de elite. En dan ken je Van allerlaatste jongens. In die tijd had je ook nog geen leerplicht. Dus heel veel jongeren zaten ook nog in de fabriek. Die hadden niet eens geld om lid te kunnen worden van zo'n club. En als ze het wel hadden, dan kwamen ze niet door de ballotage. Ik heb mooi plaats, ik heb een keer wel een foto gehad. Fietsje en pietje met komische dingen, komische ondertonen. Bijvoorbeeld van daar de huiskamer, dan zouden we elkaar niet zitten van de ook en zoiets allemaal, dan wordt het naam van ons. Maar wel heel veel jongens en mannen werden opgeroepen. Hij is niet Nederlandisch, hij weet zo. Als ik Nederlandse school verdedigd. Heel veel jongens en mannen zaten daar in het leger en die kwamen uit Friesland, maar ook uit Amsterdam, uit Limburg, overal vandaan, ook van plekken waar ze nog nooit van voetbal hadden gehoord in die tijd. En door heel Europa waarde het stook van de revolutie, communisme in Duitsland, communisme in Rusland, waardoor de legerleiding bang was dat die soldaten bij gebrek aan oorlog, Nederland bleef neutraal, gaan ze zich vervelen. Ze gingen voetballen tegen de soldaten en die gingen dan wedstrijden tegen elkaar spelen, georganiseerd door het leger. En dat is voor de eerste keer dat voetbal onder alle sociale lagen, uit alle geografische hoeken van Nederland, van Zeeland tot Friesland, overal gaan voetballen. En toen de oorlog terugkwamen in 1918, die ze niet gevoerd hebben, dan zie je dat vanaf 22 een paar jaar, dat er heel veel nieuwe clubs komen die allemaal volks zijn. Door de Eerste Wereldoorlog is voetbal in Nederland. Schrijver en linguist. Je ziet ook terug dat er heel veel jongens een goede opleiding volgden. Dus krijg je allemaal klassieke namen. Ajax, die Leiden, later ook Amsterdam. Hij is van 54, hij is 72. Hij staat beheerst, dat doet alsof. En ook heel Hij is geboren in Aalrechtsvoort. Start als leraar Nederlands en Duits. Die oprichters zijn jongens geweest die op dat En werkt als tekstwetenschapper aan de Open Universiteit. De meeste sporten, teamsporten, Waarom was nou voetbal eigenlijk min of meer voor vrouwen verboden? Zaten daar die mannen achter die vonden dat niet horen? Voor een grotendeels is dat in ieder geval bij voetbal is het zo dat mannelijke bestuurders dat tegenhielden. Maar wat ook gebeurde, is dat de feministische voorhoede van vrouwelijke strijders van de jaren 20 en 30 volkomen sportblind waren. Er is een onderzoek geweest van de Groene Amsterdammer in de jaren 20 onder de Die goal, nou, dat hebben we gezien. in Nederland. Van vinden jullie dat? Ja, die goals, 2 palen en een lat. Maar ja, ook, die stukje jonger. Ja. Nee, 2 palen en een lat. Dat komt de lat vandaan, denk ik. Met 22 vrouwen, de scheidsrechter. Ja. En hier niet, net een jaar of half. Door een bal al of zo. 2 blank, 2 10. Oh. Dan komt het hele systeem in elkaar en dan wordt onze maatschappelijke orde bedreigd. Dat is gewoon het domme van seksisme. Je mag het wel met een handdoek. Hier, let op. Dat hoor. Dus dat in ieder geval bij voetbal is het zo dat de mannelijke bestuurders dat tegenhouden. Maar wat ook gebeurde, is dat de feministische voorhoede van vrouwelijke strijders van de jaren 20 nog zien. Blind waren. Er is een onderzoek geweest van het Groene Amsterdam. Dat was al de lat vandaan komt. Ja.
Dat moesten wij ook vroeger. Vroeger waren die lessen Ja. een groot En dat heb je slopen geweest. wekelijks roterende groep. En zo'n wandrek, ja, je hebt hem opgelegd. Ja. Die ze ooit zouden doen. Allemaal naar boven, meneer? Ja, allemaal naar boven. Boven aantikken. Ja. Onder volwassenen was gymnastiek een van de eerste sporten die breedwerk oefende in groeps- of verenigingsverband. Er zijn mooie films van gemaakt, hoewel je wel eens afvraagt met welk doel de mannelijke filmer de lessen vastleggen. Een bijzondere film is deze. In het Amsterdam van de jaren 30 zijn Heilgymnastiek. kinderen die naar de heilgymnastiek gaan. Dat waren voor gezondheid. Oefeningen die het lichaam versterken, maken kinderen Maar ik ook weerbaar een moeder. tegen ziekte en En een tegen 5 jaar oud. dat in die crisisjaren overal Noordduivers. Een heilgymnast. Van een nooie van de Wittenboer. 1945 is die per se de deur vooruit. Op de radio werd voortaan iedere werkdag op de vroege ochtend het programma Ochtendgymnastiek uitgezonden. Dat zou 38 jaar lang zo blijven. Voor veel Nederlanders, ook voor mijn eigen moeder, was dit dé manier waarop iedere dag begon. Niks is zo belangrijk als het gaat om het onderhoud van lijf en leden, is datgene wat we eten. Gezonde voeding is een thema dat tegenwoordig veel aandacht krijgt. Toch eten we nog vaak te veel, te vet, te zoet en te zout. Ja. Goed te zien op films die mensen in en om hun eigen huis hebben gemaakt, is hoe ons eetpatroon in een eeuwtijd radicaal is veranderd. Hoeveel en wat de Nederlander at, dat verschilt natuurlijk per gezin, per inkomenscategorie, per provincie en zelfs per beroepsgroep. Maar een paar dingen zijn er in het algemeen wel vastgesteld. Er waren om te beginnen heel veel minder verschillende voedingsmiddelen. Een aantal producten komt steeds weer terug. Aardappelen, groenten, soms vlees, brood, kaas en melk. Het is voornamelijk eten dat niet als gezond bestempeld. Het was weinig of niet bewerkt, zonder toegevoegde suikers of smaak. Het was niet per se lekker eten, het was eenvoudig doch voedzaam. Het zou nog lang duren voor we exotische voedingsmiddelen als macaroni of rijst op het menu zouden zetten. Er straks bondjes gehad uit eigen tuin. Dat lukt er wel. Het was niet dat er geen verleidingen bestonden, maar het meeste daarvan was te duur voor gewone mensen, of kwam alleen bij bijzondere gelegenheden op tafel. Die stond gewoon bij de bakker aan de balie met sigaret in zijn hand. Hadden we dat net? Zou je kunnen zeggen. Daarbij kwam nog iets belangrijks. Het dagelijks leven Nou, vereist joh, hou je veel erop. meer lichamelijke inspanning dan nu. Voldoen aan bewegingsvormen, bijvoorbeeld aan 10.000 stappen per dag, dat was een stuk eenvoudiger. Bij gebrek aan allerlei hulpmiddelen had je in feite voor alles je spieren nodig. Het dagelijks leven en het dagelijkse werk waren veel fysiek. Dat kon kort worden vermaak. Als er dorpsspelen of andere festiviteiten werden georganiseerd, dan betekende dat vaak dat je aan de bak moest. Die twee, hè? Allemaal een bier pak. En natuurlijk was het de meest Nederlandse gewoonte van allemaal. Fietsen. We waren er nog wereldkampioenen en we zijn het nog altijd. Dat denk ik net nog Vandaag de door. dag worden we binnen er is geen ander land dat in de buurt komt van het aantal fietskilometers dat wij maken. De Universiteit van Utrecht becijferde een paar jaar geleden dat puur en alleen door het fietsen de gemiddelde Nederlander een half jaar langer leeft dan inwoners van andere landen. We kunnen gaan. Hier dan.